Hey, welkom en tof dat je kijkt. Degenen van jullie die ons kanaal al langer volgen, die kennen hem misschien al. Onze Volkswagen Caddy bedrijfsauto. Maar als je daar nog geen kennis mee hebt gemaakt, kijk dan vooral de eerdere afleveringen van deze auto al even. Waarin we onder andere het onderstel, de motor, de bak en de remmen hebben aangepakt. En ook nog wat met wielen en banden hebben gedaan. Deze aflevering gaat over de finishing touches aan de auto. We gebruiken hem dagelijks als bedrijfsauto en hebben er nu al een paar maanden niks aan gedaan. Maar hij kan nog wel wat leuker, vinden wij. En daarom ga ik vandaag samen met mijn collega Michiel een heleboel nog meer leuke onderdelen op de Caddy monteren. Volkswagen heeft heel lang iets heel geks gedaan met de buitenspiegels van haar auto's. Namelijk 2 verschillende. Dat gaan we vandaag in ieder geval oplossen. Er komt een setje originele Caddy Live buitenspiegels op. Dat is de personenauto variant. En die heeft tenminste wel gewoon 2 normale spiegels. En daarvan hebben we ook de spiegelkappen in kleur van de auto laten spuiten. Daarnaast gaan we een aftrekstrip over de rails van de schuifdeur monteren. Die schuifdeur die blijft dan functioneel, maar die lelijke chroomkleurige rails zie je niet meer. Er komt een spoiler op de achterdeuren en er komt een setje achterlichten van een facelift model Caddy in. Daarnaast gaan we de audio upgraden. Dat is iets wat we zakelijk niet aanbieden, maar hey, we zijn hier allemaal automonteurs. En we houden van goed geluid. Dus er komt een setje goede speakers in. En een Pioneer Double DIN touchscreen radio. Die de mogelijkheid tot gebruik van Apple CarPlay en Android Auto geeft. We hebben hier wat visdraad liggen. Dat gaan we gebruiken om de logo's van de achterkant van de auto af te halen. En daar moeten we hem uiteraard ook even polijsten. En we gaan een front splitter monteren. Om het geheel er net wat agressiever uit te laten zien. We gaan starten met monteren van de achterspoiler. Die gaan we zo even ontvetten. Dan gaan we de achterdeuren ontvetten. Dan kitten we hem tegen de achterdeur aan. Zetten hem tijdelijk vast met tape. Totdat die kit een beetje gedroogd is. En dan gaan we daarna even niks meer aan de achterkant doen. Maar terwijl die kit droogt, hebben we dan mooi de tijd om met spiegels, speakers, radio en dat soort zaken bezig te zijn. Nou gaan we aan de voorkant aan de slag. We zijn inmiddels al een heel eind opgeschoten met installatie van de speakers. Daarvoor moesten de deurpanelen ervan af. Nou, dit is allemaal met plastic klemmetjes. En plastic wordt heel slecht oud. En je kunt dat met nog zoveel moed, beleid en trouw proberen los te halen. De helft breekt. Het is gewoon onmogelijk en ontzettend irritant eigenlijk dat het zo gemaakt is. Maar goed, we moeten wat. Dus we gaan dat voor zover mogelijk, zo goed mogelijk in elkaar zetten. We hebben heel veel van dat soort klemmetjes en beugeltjes op voorraad. Maar niet alles. Dus her en der zal ook iets met een druppeltje lijm of kit in elkaar gaan.
De rechter buitenspiegel aan de kant van Michiel, die zit er inmiddels al op, zoals jullie hebben kunnen zien. Ik ben nu de linkerkant aan het doen. Nou, demonteren van die spiegel, daarvoor moet ook het afdekkapje van de deur eraf. Daar brak ook weer van alles af natuurlijk. Dus dat lossen we provisorisch op vandaag. En op zich is die spiegel zelf, of de kabelboom daarvan, plug and play. Dus de facelift Caddy of de Caddy Live heeft dezelfde spiegelaansluiting en stekker. Alleen deze nieuwe spiegel die bevat niet de antenne voor de, ik weet niet of het de radio is of de GPS, maar het is een antennekabel. Dus ik ga eens even kijken of ik die antenne kan overzetten van de oude spiegel in de nieuwe. Het was even vogelen om de spiegelkap eraf te krijgen. Maar dat is gelukt. Nu zijn we bij de antenne. En als ik die vergelijk met de behuizing van de nieuwe spiegel, dan denk ik dat dat 1 niet zomaar gaat passen. En 2, ik denk dat die al heel lang kapot is. We hebben eigenlijk al vanaf dag 1 een slechte radio-ontvangst in die auto. En ik zie hier dat de behuizing van het elektronisch deel of het omvormertje van de antenne helemaal gescheurd is. Nou zat er al allemaal vocht aan de binnenkant van die spiegel. Dat zal ook in het elektronisch deel hiervan zitten. Dus die antenne is hartstikke stuk, is mijn inschatting. Nu hebben we een DAB Plus radio gekocht met een eigen antenne. Dus ik ga verder niet vogelen om dit over te zetten. Ik flikker dit in de prullenbak. Ik ga lekker die nieuwe spiegel erop zetten. De deuren zijn klaar, de spiegels en speakers gemonteerd. Ik ga nu voorin de radio plaatsen, terwijl Michiel achterin de nieuwe achterlichten erin gaat zetten. De achterlichten zijn eruit en hoewel de nieuwe er zo in passen, werken die niet meteen helemaal goed. Want de pinbezetting van de stekkers is iets anders. Dus dat gaan we zo even testen. Kijken wat er niet goed werkt en die pinbezetting veranderen. Zodat het allemaal weer klopt als het in elkaar zit.
Zo, de bumperlip zit erop. Nu gaan we hem laten zakken om de logo's aan de achterkant ervan af te halen. Kijk, dat ziet er toch veel beter uit. Die auto heeft geen Caddy-letters nodig om te begrijpen dat het een Caddy is. Dat zien mensen zo ook wel. Zie je mij lachen? Dat komt omdat ik ontzettend blij ben. Ik was al blij toen we het onderstel, de remmen, de velgen en de banden deden. En later weer een andere set velgen en banden deden. Maar die auto die was nooit helemaal af. En dat is ook een beetje het probleem met tuning. Het is nooit af. Het kan altijd nog iets anders of nog iets beter. Maar er is wel een punt waarop die gewoon heel erg fijn is zoals die is. Zelfs al is er nog meer mogelijkheid tot verbetering. Er komt een punt dat je al heel tevreden kan zijn met wat je hebt bereikt. En dat punt hebben we met de Caddy, voor mij, in ieder geval bereikt. Ik ben er super blij mee. Dat spoilertje maakt hem net even wat agressiever. Die strip over die rails, die maakt het geheel af. Dat achterspoilertje ziet er leuk uit, geen logo's meer. En de functionaliteit van Apple CarPlay met goed geluid. Echt super fijn stuk werktuig. Want dat is tenslotte wat het is.